De marathon van Snits wordt het komende jaar flink uitbreiden. Er komen meer hutdraafafstanden en er is een wedstrijd voor baan. En deelnemers kunnen ik meedoen op de fiets. Wij willen het wel avontuurlijk houden. Dus daarom hebben we nou het fietsen direct bij die in. Een ATB-fietstocht op Snij erbij. En dat is een afroad, van het grootste gedeelte afroad. Dus echt voor de bikkels, echt voor de fanatieke ATB'ers. En er is ook nog een gezinsfietstocht, familiefietstocht. Die begint om 12 uur middags. En dat is voor het hele gezin. Zeg maar, wat we vaak hier is dat de ouders die hadden de hele marathon run of die hebben 10 kilometer run. En die kennen dan met de band. De laatste fietsen, nou hier hebben we juist de run. De grootste verhoring in de route is dat er net meer starten wordt in Terhenne, zat Jedder Wolbade bij een pad van de routes. De organisatie van de marathon werkt dit jaar keer met het Healthy Aging Network Noord-Nederland om zo nieuwe groepen mensen actief te krijgen. Nou, onze rol is eigenlijk om meer in de aanloop naar het evenement toe en na afloop te kijken of we mensen in beweging kunnen krijgen en kunnen houden. Dus kunnen we er ook voor zorgen dat juist de mensen die normaal misschien wel niet meedoen aan de marathon, dat die nu gemotiveerd worden om wel mee te doen. En dat is ook het mooie van het aanbod wat we dit jaar ook hebben. Dat het eigenlijk voor elk wat wils is. Dus ook de mensen die net beginnen met hardlopen bijvoorbeeld of net even een kleiner stukje willen wandelen, die kunnen meedoen. Maar ook de fietsers en ook de tourfietsers die kunnen meedoen. Dus het is voor ons een geweldige kans om een hele brede groep aan de gezonde beweging te krijgen. De laatste keer waren er zo'n 6.000 deelnemers. De organisatie hoopt in 2019 op nog meer mensen.